Goedenavond, poepets. Daar zijn jullie weer. Gezellig. Ik ben er ook. Met mijn voorleesjas en mijn voorleesbril, voorleesbloemen en polken. Het vorige hoofdstuk, hoofdstuk 11, ging over dat Caro en ik melige spelletjes doen met leuke jongens. En dat we een vervelende jongen weggejaagd hebben. Nou ja, weggejaagd. Gestompt. En dat Games uit mijn klas Spiek heeft gezien. In dit hoofdstuk, hoofdstuk 12, gaat het over dat ik bomen leer. En dat ik mooi kan bidden. Dat sommige dingen niet mogen en andere weer wel. En dat de meester soms niet de meester is. Oma leerde me de namen van de bomen in de tuin. Ik ken nu de els, de vlier, de populier, de es, de linde en de esdoorn. In het begin dacht ik dat alle bomen op elkaar leken. Ik dacht dat ik ze nooit uit elkaar zou kunnen houden, maar nu vind ik het makkelijk. Ze lijken helemaal niet op elkaar. Net als negers, zei oma, die lijken ook niet op elkaar als je ze eenmaal kent. Ik schrok een beetje, want misschien was dat wel racisme. Dat wist je maar nooit. Gelukkig was er niemand anders bij dan ik. Opa kwam naar buiten en zei, raad eens wie ik aan de telefoon had. Oma en ik zeiden niks. Gerrit, zei opa. Gerrit, dat is dus eigenlijk Spiek. Waar was hij? Vroeg ik. Weet ik niet, zei opa. Hij heeft geld nodig, dat weet ik wel. Oma zuchtte. Hij krijgt niks. Je weet waar het op gaat. Opa knikte. Ik kon hem nergens vinden, zei ik. Ik heb het hele winkelcentrum afgezocht en gevraagd bij van die mannen. Wat voor mannen? Vroeg opa. Die daar zijn, zei ik. Ik bedoelde van die mannen die daar zitten en te drinken en te roken. Zwervers en junks. Maar dat zei ik natuurlijk niet tegen opa, want die zou daarvan schrikken. Nou ja, zei opa, ik moest tegen jou zeggen dat je je geen zorgen moest maken en dat je al bijna een gedicht af had. Ik zag aan opa's gezicht dat hij zich erg zorgen maakte. Grote mensen moeten maar op zichzelf passen, zei ik. We zeiden een hele tijd niks. Bij oma en opa waait het altijd. De bomen maken een hoop herrie. Als je niks zegt, hoor je je oren suizen. Kom, zei opa, we gaan polleken ophalen. Ik schrok een beetje, want ik was er al. Dus dacht ik heel even dat opa dement aan het worden was. Kom op, zei hij. Hij pakte me bij mijn hand en trok me mee. Ik keek om naar oma, maar die zwaaide, dus het zat wel goed. We liepen naar boer Kalverboer en toen begreep ik het pas. We gingen een kalf polleken ophalen. Ophalen, stel je voor. En waar gingen we dan heen? Ik vroeg het niet, want opa wil me altijd verrassen. Kalf polleken was weer gegroeid. Ik klom bij haar in het hok. Ze was zo blij me te zien dat ze me zowat ondersteboven duwde. Jongen, wat was ze sterk geworden. Ze had een riem om haar nek. Daar klemde ik me aan vast. Ik stak mijn neus in haar vacht. Oh, ze rook zo lekker. Daar heb je geen idee van. Zo, zei boer Kalverboer. Nou, nog even een touw eraan. En dan wil het wel, denk ik. Dat zal best wel zo gaan, zei opa. Ik moest opzij. Toen bond boer Kalverboer een touw aan Polleke's halsband. Hij zette het hek van Polleke's deur open. Polleke's hok open. Nou niet trekken, zei boer Kalverboer. Roep hem maar. Polleke, zei ik, ga je mee? Ze deed het. Ze stapte voorzichtig het hok uit en liep achter me aan naar buiten. Dat was een tof gevoel hoor. Dat ze zomaar met me mee wou. Ik voelde mijn wangen gloeien. Tot morgen, riep boer Kalverboer me na. Tot morgen? Waar gingen we helemaal heen?
Opa grinnikte om mijn gezicht. Ik denk dat ik nogal dom uit mijn ogen keek. Daar gingen we. Het erf van Kalverboer af. De weg op. Toen ik oma bij het hek zag staan, wist ik het. We namen Polleke mee naar huis. Ik werd plotseling ontzettend wiebel. Van mijn voeten tot mijn hoofd. Alles werd wiebel. Alsof ik jarig was, maar veel erger. We namen Polleke mee naar huis. Ze kwam bij ons logeren. Dat was zo geweldig dat ik niks wist te zeggen. Oma zwaaide het witte hek voor ons open en we stapten het erf op. We zetten Polleke op een apart weidje waar veel zon was. Maar waar ook een esdoorn stond die schaduw gaf. Ik bleef de hele dag bij Polleke. Ik speelde met haar, ik borstelde haar, ik gaf haar te drinken en we lagen naast elkaar in de zon. Toen het etenstijd was, vroeg ik of ik bij Polleke mocht eten. Nee, Polleke, zei opa, eten doen we aan tafel. Ah, zeurde ik, maar het hielp niet. Wil je bidden? Vroeg opa aan tafel. Ja, zei ik, dat ik later een boerderij heb, dat Polleke bij me woont en dat ze nooit geslacht wordt. Amen, zei opa. Heb ik nou al gebeden? Vroeg ik. Ik had mijn ogen niet eens dicht. Dat hoeft niet hoor, zei oma. Wat bid je voor Gerrit? Vroeg opa. Oh ja, zei ik. Ik sloot mijn ogen. Dat Spiek me zijn gedichten voorleest op mijn boerderij. Amen, zeiden opa en oma tegelijk. Je kan goed bidden voor iemand die niks van zijn geloof is, zei opa. Hij schepte zijn bord vol aardappelen. Ja, je bidt heel mooi, zei oma. Ik zag dat ze het meenden en daar was ik trots op. Toen de zon onderging, brachten we Polleke naar de stal. De stal is binnenshuis, want het is een stolpboerderij. Opa had stro klaargelegd waar Polleke op kon liggen. Toen kwam ik op een idee. Ik wist bijna zeker dat het niet mocht. Ik vroeg, mag ik bij Polleke slapen? En dat mocht nou weer wel. Gek, hè? Oma legde een matras in het stro, ik kreeg een slaapzak en daar lag ik. Samen met mijn eigen Polleke in het stro. Ze lag zo dichtbij dat ik mijn hoofd op haar rug kon leggen. Het duurde lang voor ik sliep. Zo fijn was het. De volgende morgen zei oma dat ik naar kalf rook. Daarom wilde ik me expres niet wassen. Toen ik zondagavond thuis kwam, hoorde ik mijn moeder schreeuwen. Daar heb jij niks mee te maken. Dat bepaal ik altijd zelf nog wel. Daarna de meester. Ik zeg alleen maar dat het ook anders kan. Maar je bedoelt dat het anders moet, schreeuwde mijn moeder. Jij weet ook altijd alles beter, schoolfrik. En zo ging het geschreeuw maar door. Ik kneep mijn handen tot vuisten. Ik werd zo ontzettend kwaad. Ze wisten dat ik om 8 uur thuis kwam. En wat deden ze? Ruzie maken. Om 8 uur. Ik stampte naar binnen, gooide mijn rugzak op de grond en schreeuwde, koppen dicht! Ze keken me aan alsof ik van de maan kwam. Oh, dat kan ik wel wat minder, Polleke, zei de meester. Jij ook, riep ik buiten adem van kwaadheid. Jij houdt ook je mond. Ik heb hele leuke dingen beleefd, maar ik vertel niks, want ik wil niks met jullie te maken hebben. Ik draaide me om, want ik wilde naar boven. Wacht, Polleke, zei mama, wacht. Kom, meid, kom hier. Ze hield haar armen naar me open. Ik liep naar haar toe. Ze trok me naar zich toe en kuste me. Ze rook naar wijn en dat vond ik niet lekker. Je rijdt naar boerderij, zei ze. Hoe was het? Ik trok me los. Leuk, zei ik. Ik had geen zin om iets te vertellen. We hadden een beetje ruzie, zei de meester. Een beetje, riep ik. Ik kon het op straat al horen. Niet schreeuwen, zei de meester. Jawel. Niet zo schreeuwen, zei die.
had je hem zelf moeten horen. Jij bent hier de meeste niet, zei ik zacht. Op school ben je de meeste, hier niet. Hier ben je Wouter en je bent mijn vader ook niet. Ik woon hier, jij niet, ik schreeuw niet, jij niet. Ja, nou is het afgelopen, wijsneus, schreeuwde mijn moeder tegen de wezen. En nou wegwezen, en gauw. Mam, probeerde ik, maar mijn moeder stond op en wees naar de deur. Ook, oké, zei de meester, ik ga al. Hij stond op en valt met jou toch niet redelijk te praten. Kom dan, mam, zei ik, want het ging helemaal mis. Nee, nou even niet, riep mijn moeder. Ik heb hier even helemaal geen zin in kalm. Meneer denkt zich met mij en mijn kind te kunnen bemoeien. Meneer gaat er nu uit. De meester ging. Zijn gezicht was bleek. De buitendeur viel hard in het slot. Mijn moeder liet zich op de bank vallen. Ze zuchtte alsof ze dood ging. Mijn God, riep ze. Ze is niks van een geloof. Hoort dat niet? Wat een zuurpiet. Ik verveel me rot met die droogkloot. Ik had geen zin in praten. Ik kuste haar op haar wang. Welterusten, mama, zei ik en ging naar bed. Even later klopte ze op mijn deur. Nee, riep ik. Ik heb genoeg van iedereen. Ja, zei ze, dat snap ik, maar ik voel me zo schuldig. Net goed, riep ik. Ah, polleke, zeurde ze. Wie kan daar nou tegenop? Kom maar dan, zei ik. Ze kwam achter me liggen, onder de dekens en drukte me tegen zich aan. Je stinkt de pot uit, zei ze. Ik duwde mijn neus in mijn handen en rook polleke. Kalf, polleke.